Goeiedag. Ja, de strandbedden stonden deze ochtend alweer klaar. Hier zijn ze nog leeg. Ik denk dat ze inmiddels wel goed gevuld zijn. Want het wordt een prachtige stranddag met veel zon en mooie temperaturen daar aan het strand. Maar er moet natuurlijk ook gewerkt worden. Momenteel op het land veel werkzaamheden. Hier worden de uien binnengehaald. Men is ook druk in de weer, bijvoorbeeld met gras. En ja, de komende dagen zal dat nog wel een plaatje zijn wat we vaker gaan zien. We hebben momenteel te maken met een hoge drukgebied en dat zorgt ervoor dat het in een groot deel van Europa stralend weer is. We kunnen dat mooi zien vanuit de ruimte. De satellietfoto laat nauwelijks wolken zien boven Nederland, boven België, Frankrijk en Duitsland. Er zijn af en toe wat hogere wolkenvelden die voorbij komen, maar de zon heeft daar nauwelijks last van. Het is wel zo dat er wat buien gaan ontstaan in de loop van de dag boven Frankrijk. En mogelijk dat een enkele bui het zuiden van ons land gaat bereiken morgenochtend. Er komt in ieder geval wat meer bewolking, maar verder is het morgen in een groot deel van het land toch weer een prima zomerdag. Op donderdag passeren er meer buien. Vooral in de zuidelijke helft van het land moeten we dan rekening mee houden dat er wat buien overtrekken. Dat zal vooral in de ochtend zijn, zoals er nu eruit ziet. En dan wordt het in de middag weer prachtig mooi weer met wolken en zon. Nou, wolken zijn er vandaag amper. Het wordt een stralende dag met temperaturen die oplopen richting 30, 31 graden in het oosten en zuiden van het land. In het noorden, met name op de Waddeneilanden, zien we wat lagere temperaturen, maar dat zijn zeer aangename temperaturen. Prachtig weer is het daar. Ook langs de westkust temperaturen die rond de 28 graden liggen. Dan steekt er vanmiddag wel een zeewindje op, maar dat maakt het alleen maar aangenaam daar. In de steden zal het nog wel wat warmer aanvoelen dan die 30, 31 graden. En dat betekent dat het daar toch wel wat benauwd en klammig kan zijn in de loop van de dag. Omdat vochtigheid misschien ook wat toe gaat nemen. Zo'n stad is echt een hitte-eiland. En daar hebben we ook een mooie uitlegvideo over gemaakt. Misschien een leuk idee als u vandaag binnen zit om dat eens even te gaan bekijken. Hoe werkt het nou dat het in zo'n stad veel warmer is? Nou, vanavond ook nog een prachtige zomeravond met temperaturen lang boven de 25 graden. En vannacht, ja, dan is het toch ook wel een warme nacht hoor, met temperaturen in de buitengebieden tussen de 15 en 18 graden. In de stad zal het ook weer warmer aanvoelen. Dat komt mede ook omdat we wat meer wolkenvelden verwachten in de zuidelijke helft van het land. En dat heeft natuurlijk te maken met die mogelijke bui die aan het eind van de nacht morgenochtend vroeg overtrekt in het zuidoosten van het land. Dat is niet helemaal uitgesloten. Dit model laat het ook wel zien met die wolkenvelden daar ook omheen. Die bewolking naarmate je meer naar het noorden komt is erg dun hoor. Daar komt de zon gewoon doorheen. En morgen in de loop van de dag verwacht ik eigenlijk ook weer dat het stralend weer wordt op de meeste plaatsen. Alleen in het zuiden zullen wat meer hogere wolkenvelden aanwezig zijn. Hier zien we de buien die in de nacht van woensdag op donderdag dichterbij gaan komen. Nou, die hebben wel een wat noordelijkere koers zoals het er nu naar uitziet. En die trekken dan later in de nacht, maar met name ook donderdagochtend over een deel van het land. En dat kunnen echt wel stevige onweersbuien zijn. Voor woensdag hebben we het als volgt ingevuld. Temperaturen in het binnenland 27 tot 29 graden. Dit is dus die kans op die enkele onweersbui die misschien in de vroege ochtend gaat passeren. Verder denk ik dat het die woensdag nog wel droog blijft. Of het moet weer helemaal aan het eind van de dag zijn. Wat meer wolkenvelden, die hebben er dan wel ingetekend. Maar ik denk toch nog wel dat het gewoon een zonnige dag wordt in een groot deel van het land. Er staat ook wat meer wind, matig uit het noordoosten. En de dagen erna, nou donderdag echt wel wat meer buien, dan is er ook wel kans op onweer. En de dagen erna blijft die temperatuur zo rond 24, 25 graden, met vrijdag weer stralend weer. In het weekeinde ook wel weer kans op een bui. En dan lijkt het erop dat we vanaf maandag langzaam maar zeker weer wat hogere temperaturen gaan krijgen. En de zomer blijft dus voorlopig gewoon in ons land. Nog fijne dag.